Goedenavond allemaal, van harte welkom bij de Alzheimer Café Venraaiavond in juni. Een mooie warme zomeravond en wij zijn blij om te zien dat er heel veel mensen naar het café zijn gekomen. We hebben ook een heel fijn onderwerp, een beetje zwaar, maar we maken het heel luchtig en goed begrijpelijk. We gaan het vanavond hebben over rouw en verlies. Want rouw en verlies heeft niet alleen te maken met als iemand in je omgeving overlijdt, maar ook al met heel veel andere dingen. Naast mij staat Catherine, ik ben Nicole en wij gaan vragen stellen aan onze gast van vanavond, Gertie Moren, en zij is deskundige op het gebied van rouw en verlies. Gertie, van harte welkom. Welkom. Wil je je even voorstellen? Nou, ik ben Gertie Moren. Ik werk met mensen met verlies. Als het gaat over rouwtherapeut liever niet, want ik ben gewoon ook een mens en ik maak ook van alles mee in mijn leven. Dus het liefste, ik heb eigenlijk het makkelijkste werk van wat iedereen heeft, want ik drink alleen maar koffie. Met mensen. Met een goed gesprek, denk ik. Dus ik wil het liever niet inderdaad over, rouwtherapeut klinkt inderdaad zwaar. Ja. Maar ik heb altijd tafeldagen, zeg ik. Tafeldagen? Ja. En dan ga je het met mensen hebben over het verlies. Bijvoorbeeld, we zitten hier nu in het Alzheimer Café. Mm-hmm. Mensen maken het als partner mee dat de ander dementie heeft. Heb jij daar zelf ook mee van doen? Privé, maar ook gewoon dat je mensen rondom je heen hebt. Ja, als het gaat over verlies, dan is dat een heel breed begrip. Veel mensen, als het gaat over rouw, dan denken mensen er is iemand dood. Precies, ja. Dat was vroeger ook zo, maar als je denkt dat verlies ook kan betekenen dat mensen ziek zijn of dementie krijgen, beperkingen hebben, echtscheidingen, verhuizen, vluchten, pesten, dan maken we eigenlijk allemaal wel iets mee. Dus het gaat niet over wat iemand meemaakt, maar het gaat erover hoe ga jij ermee om en hoe gaan de omgeving ermee om. Dat is een wisselwerking. Mm-hmm. Dus dat is dat. Maar ik heb in mijn privéleven ook, kom ik er ook nou mee in aanraken, maar mijn vader heeft vorig jaar in maart een herseninfarct gehad. En sindsdien, na 3 weken ziekenhuis, is hij op Sint Anna in Boxmeer terechtgekomen op gesloten afdeling. Dus ik maak het zelf ook nog mee. Ja. Ja. En dan is het ook dat je, langs dat je dus met volwassenen vaak werkt, dus ook met kinderen werkt. Zeker. En jij hebt Lifeboat. Ja. Dat is jouw programma waarin jij werkt met rouw en verlies bij de persoon die je onder je hoede hebt, of meerdere, hè? Ja, ik wil dat heel graag normaliseren. Als het gaat over iets meemaken in je leven, dan heb je met allerlei gevoelens te maken, met allerlei gedachten te maken. En ja, ik heb vroeger ook niet geleerd om met mijn gevoelens om te gaan. Daar heb ik ook op een gegeven moment last van gekregen. Uiteindelijk gestudeerd en van alles ermee gedaan. Toen dacht ik, hoe leg ik nou simpel aan mensen uit wat er aan de binnenkant gebeurt? Want ik zie hier alleen maar mooie mensen zitten. Ik zie aan de buitenkant helemaal niet wat er aan de binnenkant aan de hand is. En dat heeft te maken met mensen met dementie. Daar is iets stuk wat het niet meer doet. Maar ook aan mensen die gevoelens hebben. Ja, we worden heel vaak verdrietige gevoelens. Ik weet niet hoe jullie dat doen, maar heel veel mensen verstoppen ze nog graag. Of als er iemand dan moet huilen ergens om, dat er sorry of zo gezegd wordt. Ja, ook een beetje, de vuile was wordt niet buiten opgehangen als het ware. Ja, van precies. Vroeger uit, zeg maar. Ja. Vooral bij de ouderen, denk ik. Of is dat toch bij de jongeren ook nog wel? Het is er nog steeds. Ja. Maar het is wel iets minder. Het wordt wel meer over gesproken. Ja. Maar we hebben afgelopen vrijdag een symposium gehad. Dat heet ook Begrijpend Leven. Dus het gaat over alles wat je in je leven kan meemaken. En daar hebben we het gehad over kinderen en jongeren. En dan zie je toch ook dat de handelingsverlegenheid, zoals we dat noemen, vaak bij de volwassenen zit. Want ja, wij hebben op school nooit geleerd hoe je het moet doen, toch? Als iemand het wel heeft geleerd, Dan kunnen we het ook niet goed voordoen, hè? Nee. En dat is ook, dan doen we doen dat wat we hebben geleerd. Ja. Geven we door. Ja. Maar het kan zoveel makkelijker zijn. Wat me aanspreekt is wat je zei, ik doe het graag in simpele termen. Ja. Niet met moeilijke woorden, wat je tegenwoordig, waar mensen ook nog wel soms graag mee showen. Dat is helemaal niet nodig, hè? Nee, liever niet. Ja. Gewoon echt als mens aan tafel zitten. Dat is eigenlijk wat ik het liefste doe. Dus gewoon een gesprek voeren, zoals we het nou ook doen eigenlijk. Ja. Het is nou ook niet zwaar, toch? Nee. Nou. Zeker niet. Zeker niet. Want kun je een beetje uitleggen hoe het eigenlijk in zijn werk gaat?
Nou, ik heb hem meegenomen. Ik werk Ja. dus ook graag visueel voor de mensen die kijken. Ik heb hem ook, het hele filmpje staat op mijn website. Dat is www.gertiemoren.nl. Helemaal onderin op de homepage staat dit filmpje. Ik ga hem niet helemaal uitleggen, maar het is wel handig als ik het nou wel doe. Iedereen mag gewoon kijken, hè? Voor iedereen is dit toegankelijk. Ja, iedereen mag het zien. Want als iemand met mij aan tafel zit, dan vraag ik eerst waar die voor komt. En ik vraag aan het einde van het verhaal, wat zou je willen dat er anders zou gaan? Als je moeilijke termen gaat, dan gaan ze vragen, wat is je doel in je leven? Nou ja, het gaat er vooral over, wat zou je anders willen? Of wat zou je gemakkelijker willen hebben? En heel vaak zeggen mensen, ik wil minder verdrietig of rust of is het dat? Dan zeg ik, nou dan ga ik uitleggen hoe je daarbij kan komen. Want iedereen is kapitein op zijn eigen schip. En vaart dus, als het niks aan de hand is, pakt hij 2 peddels en vaart hij gewoon door naar die vuurtoren waar we naartoe willen gaan. Maar als er iets heftigs gebeurt en het stormt op zee, dan maak ik hier even storm van, dan is de kapitein wel eens de grip op de boot kwijt. En dan komt heel vaak het overlevingsmechanisme naar boven en die draait af naar rechts. En daar is helemaal niks mis mee, want dat heb ik ook jarenlang kunnen doen. Maar als je alleen maar daar gaat draaien, en mantelzorgers zitten vaak daar, want je hebt bijna geen keus. Je moet wel door met je leven, je moet wel gaan zorgen. Dan kan je wel eens in rondjes blijven draaien. Nou, En dan bedoel je met naar rechts peddelen, dat betekent harder doorgaan. Doorgaan, afleiding zoeken. Schouders eronder. Werken, naar school. Ja. Nou, in ieder geval niet hoeven voelen vaak. Want aan de andere kant, daar liggen al die gevoelens. En als ik dan toch met mensen ga vragen van, goh, mag je toch eens bij die gevoelens komen? Dan begin ik eerst wel met blij, die ligt vooraan. En als ik aan mensen vraag, waar word je blij van? Dan krijg je gewoon vaak dat mensen zeggen, nou ik vind het fijn de sociale contacten die ik heb. En de kinderen, de kleinkinderen, nou, de hond. Want die vergeet de huisdieren niet. En nou, dat is hartstikke mooi. En dan vraag ik, ja, er zit verdrietig wel heel dichtbij. Want alles wat heel mooi was, of wat je ooit had samen, is nou des te verdrietiger dat er niet meer is. En dat is vaak dus ook bij dementie zo. Want het is elke dag een beetje minder wat niet meer kan. Nou ja, het kan zelfs door elkaar heen gedraaid worden. Dan zitten ze echt helemaal om elkaar heen gehaakt. Maar als dat dan gebeurt en je stapelt het ook nog op, ik heb ze daar liggen, maar dat doe ik even nu niet. Ja. Maar je stapelt het nog maar op, hopsakee, dan komt het korte lontje eroverheen en dan wordt het geïrriteerd. Heb ik ook. Ik werk met mensen ook die doodgaan. Als ik daar aan bed sta, dan wil ik eigenlijk ook mijn tranen niet. Die verstop ik echt wel even onder dat masker. Maar als ik dan naar huis rijd en dan rijdt een auto voor mij niet door, dan ben ik ook even geïrriteerd. Kan die auto niks aan doen, dan zou jij in kunnen zitten. Nou ja, dus boos is ook een hele goede emotie, maar ja, maak met elkaar wel afspraken hoe. En aan de andere kant dan ligt bang. En angst om te verliezen, ja, dat is er. Want ja, zoals ik al zei, mijn vader is er ook. En enerzijds, ik heb alle emoties ook. Ik ben misschien wel opgelucht als hij morgen de ogen dicht maakt. Maar dan ga ik hem ook missen. En we hebben ook met ons thuis, we gaan er allemaal anders mee om. En we hebben ook wel eens af en toe die clash. We af en toe moeten zeggen, ja, maar ik ben het niet met jou eens. En dat mag, gelukkig. We respecteren het verschil. Daar gaat het dan vooral over als het hierover gaat. Iedereen heeft zo'n bootje. Zeg al, Maxima heeft dezelfde boot als jij. Heeft iets andere koffers, denk ik. Maar die doet het ook zo. Ja, koningin Maxima bedoel je nou, hè? Ja, maar als je dus niet kan, en je kan die linker en die rechter niet met elkaar samen laten werken, en daar gaat het dus dan mis, dan kom je in die storm terecht. En als het dan iets al heel heftig is wat er gebeurt, en die kapitein is de grip de boot kwijt, dan voelt daar spanning in je lijf, en onrust, en stress, en onverklaarbare lichamelijke klachten heb je ook nog. Want dat kun je dus ook krijgen? Zeker, ja zeker. Want komen mensen dan ook met die klachten bijvoorbeeld naar jou toe? Kan. Ik zeg wel altijd, ga eerst naar de huisarts. Want ik kan niet in jou kijken wat er misschien mis is. Maar buikpijn en hoofdpijn, ook bij kinderen. Kinderen doen het hetzelfde. Die hebben dezelfde boot. Alleen misschien doen die het nog wel makkelijker. Want die zijn even verdrietig en dan gaan ze in de schommel. En dan, dus die bewegen eigenlijk veel makkelijker. Maar als volwassen, wij leren het eigenlijk af. Hoe het moet. Ja. Eigenlijk kunnen wij van kinderen leren. Zeker. Ja. Nou, dan zie je al hoe makkelijk mijn werk is, want ik hoef alleen maar te kijken. Ja. Wat zij doen. En luisteren, denk ik. Ja. En wat zie je dan bijvoorbeeld vaak? Mantelzorgers, dat zeiden we net al, die peddelen vaak naar rechts. Hè? Die hebben daar ook niet altijd keus in. Je moet door en er wordt heel veel van je gevraagd. En wat zijn dingen die bijvoorbeeld de omgeving kan zien dat een mantelzorger erg naar rechts moet peddelen? En wat kan hij dan eventueel doen?
Er zijn heel veel signalen. Nou, ik pak even een voorbeeld ook op mijn eigen omgeving. Maar afgelopen zaterdag was ik bij ons thuis. Hè. En mijn broer was er en een zus. En mijn oudste zus heeft geen kinderen. Die gaat heel vaak naar mijn vader toe. Woont er ook heel dichtbij. En dat vind ik ook fijn. Nou, ik doe wat ik kan, maar ik kan niet precies wat zij kan. En bij haar zit het emmertje vol. Dat merkte ik dus ook, want daar komt een korte lontje. En het korte lontje, ja, ze werd echt even boos op een... Ja, ik weet niet eens meer precies wat er werd gezegd. Maar zij werd er boos. En dan kan ik weer boos terugreageren. Maar ik dacht, wacht even. Dus dan vraag ik ook van, goh, is het misschien te veel voor jou? Ik vraag ernaar. Dus niet nog een keer boos op reageren. Want ja, natuurlijk, ik vond het ook niet fijn dat ik even die kreeg. Maar gewoon daar weer op reageren van, goh, was het te veel voor jou? En dan komen ook de tranen. En laat die alsjeblieft er even zijn. Even stil zijn, laat die traan maar uit. Janken we samen even. En dan zeg ik, het valt ook gewoon niet mee voor niemand. Maar als jij het op jouw manier doet en ik op de mijne, en we respecteren dat, dan komen we weer een eindje verder. En dan zie je ook een bepaalde rust ontstaan, denk ik. Waardoor ook de ruimte voor haar er is weer. Ja, en dan gaan we ook weer samen kijken en nu. Want het is natuurlijk ook, ja, bij ons is het al een jaar dat er geen vooruitgang. En dat is ook wel mooi. Zij wil heel graag nog, ze hoopt nog op iets beters. Dus dat herken je denk ik ook wel. En voor mij is het natuurlijk ook omdat ik het wel ken. Ik denk dat dat niet meer kan. En ik verwacht niks meer. Ik ga erheen. Slaapt die? Is die boos? Ik ga niet meer van, kijk eens, ik ben er. Of ik ben er, ik zit ernaast. Ik zie wel of hij nog iets doet. Dus eigenlijk ga jij in de flow mee van je vader. Ja. En aan de hand daarvan reageer jij. En dat geeft jou rust. Maar het geeft ook vader, denk ik, rust. Geen idee, want dat is ook de discussie die we hadden. Mijn zus zegt van, ja, ik merk zo goed dat er nog iemand is die van dichtbij is. En toen dacht ik, ja, ik zie dat eigenlijk niet. Ik voel dat zo niet. En dat heb ik nog wel lang gehad. Want we hebben samen 4-daagses gelopen en foto's van toen. Dat was er toen nog wel, maar langzaam is dat allemaal weg. En ja, daar zit dus het verschil in dat zij de hoop heeft en nog de verwachting heeft dat het misschien nog anders wordt. En dat ik heb geaccepteerd, ik weet niet of dat het goede woord is, maar dat dit het is. En het mooie is als je dat allebei mag, hè? Ja. Want ja, jullie hebben allebei gelijk. Ja, we hebben allebei een beleving daarin. Ja. En daar zit natuurlijk dan ook nog, als je de verpleging, die het fantastisch doet trouwens, in mijn ogen. Maar dan, ja, ze kunnen ook niet alles, omdat er ook weer te weinig mensen zijn. En dan ligt hij wel eens iets langer in zijn vuil. En dat vindt mijn moeder daar weer heel moeilijk om te zien, want zo was hij nooit. En dus mama had altijd heel netjes gezorgd als pap er mooi bij liep. En ja, dan krijg je dat. En toen zei ik, ja, en dat mag je dus ook vertellen. Van, dat hij hier is, vind ik niet zo erg, zei ze, maar dat hij af en toe in zijn vuil ligt. Dat vind ik wel heel erg. Ik zeg, nou, dan gaan we dat vertellen tegen de verpleging. Gaan we kijken of we daar iets aan kunnen veranderen. Geen idee of het kan, maar maak het bespreekbaar. Ja. En dat is voor iedereen ook verschillend. Ja. Want als je nou het woord rouwen zou moeten omschrijven, want daar ben je dan ook een stuk mee bezig. Hoe kun je dat omschrijven? Ja, wat is precies rouw? Ik vind het altijd roeien met 2 riemen. Ja. Als ik dat kan, als ik denk, nou, ik mag verdrietig zijn, ik mag mijn gevoel hebben aan de ene kant. En aan de andere kant ga ik ook met mijn leven door. Dan hou ik dat een beetje voor mezelf in balans. Als ik dat dan zie en ik kijk naar mijn zus, die is dus echt heel veel bezig met eigenlijk haar verdriet wegstoppen. Want ze gaat naar mijn vader toe en ergens voelt zij ook het verdriet van wat hij niet meer kan. En dat kan ik niet meenemen. En dat kan zij ook niet. En dan denk ik wel eens van, ja, weet je kunt het voor hem doen. Oh, dat was ook heel mooi. Dus ik ga er voor hem naartoe. En toen zei ik, ja, dat is het verschil. Ik ga er voor mezelf naartoe. Want als ik het voor hem moet doen, dan moet ik iets, dus rechtsaf draaien. Als ik er naartoe wil, dan draai ik linksaf. En dan heb ik die ook weer. En dan ga ik ook weer gewoon goed naar buiten. Maar als ik het moet, omdat ik vind dat ik erheen moet, dan draai je me ook rechtsaf. Is het dan ook dat emmertje dan ook veel sneller vol is, als je het als moeten bestempelt? Ja. Terwijl als je gaat voor de kwaliteit, om het te zijn, dat het dan...
Nee, ja, voor mij wel. Maar dat is ook weer, iedereen doet dat dus anders. En ik kan niet, want je vroeg net wat moet je dan doen als je ziet dat iemand heel erg rechtsaf gaat. Ik weet niet of je dan iets moet doen, want als iemand naar mijn bootje loopt te trekken, dan trek ik heel erg terug, zeg maar. Ja. Goed bedoeld adviezen. Ik weet niet of mensen daar echt op zitten te wachten. Als ik nou tegen mijn zus zou zeggen van jij moet het op mijn manier doen, want ik heb gelijk. Weet ik niet, dat zou niet werken. Ja. Maar omgekeerd dus ook niet. Want ik voelde ook, dadelijk dan moet ik 3 keer in de week of... maar dat is eigenlijk inderdaad aan de boot trekken. Hè? Ja. Maar zou je bijvoorbeeld wel kunnen zeggen... ik zie dat je zo hard werkt of zo. Dat je op die manier in ieder geval erkenning geeft. En dan kan iemand misschien in ieder geval even zijn hart luchten bijvoorbeeld. Nou, dat is heel mooi. Want deze kan ik ook. Je hebt hier dus die storm. Maar als iedereen zich ermee gaat bemoeien en allemaal goed bedoeld advies... dan wordt het wel heel moeilijk, hè? Dus als er dan maar een paar zijn die dan weten wat ze moeten doen en mee kunnen varen. Kijk eens hoe mooi dat... niet eraf. Hoe mooi dat dan is. Dan heb je in ieder geval een paar mensen die met jou over kunnen varen. En daarom zei ik ook, dat vind ik zo'n avond als dit ook fijn. Want het gaat niet alleen maar over degene met dementie. Ik kan het best boos worden als mensen vragen, hoe is het met je vader? Dan zeg ik, met mijn vader is het zoals het altijd is. Wil je ook weten hoe het met mijn moeder gaat? Ja. Want dat vragen mensen niet. En die doet het werk. Ook echt. Ja. Met ons. Maar ja, zij vindt het heel moeilijk. En zij heeft het heel zwaar om te zien dat de man waar ze mee getrouwd is, vorig jaar 60 jaar getrouwd en zat hij op Sint-Anna, krijg je een brief van de koning. Fantastisch. Maar ze kon het niet delen. Nou, dat zijn hele mooie en verdrietige dingen tegelijkertijd. Is het dan ook van wat je heel vaak hoort van dat jouw moeder mogelijk gehoord heeft van ja, maar jij hebt je partner nog. Mijn partner is overleden, maar jij hebt je partner nog. Is dat ook iets wat jij vaker hoort binnen jouw werk? Maar op allerlei fronten. En ik zeg altijd, ik doe niet aan leedconcurrentie. Want ik weet niet hoe jij jou voelt. Ik kan niet in jou kijken of jij heftiger voelt dan ik. Ik heb geen idee. En dat oordeel mag ik ook niet hebben als ik aan tafel zit. Een kind verliezen of een partner verliezen is erger dan... Of een kind verliezen is erger dan je partner. Dat doet geen recht aan de ander die dan zijn broer of zus daaraan verliest. Ja. Want dat is ook, mijn vader zit daar en zijn broers en zus komen regelmatig nog ook op bezoek. Ja, voor hen is dat ook heftig en niet fijn om te zien. Wat voor tips geef je ze dan mee? Want dat zijn toch wel... Ja. Dat is heel moeilijk. Ik heb eigenlijk maar 1 tip en dan zeg ik, doe wat goed voor jou voelt. Wat iedereen er ook van vindt. Want als jij jouw bootje mag varen op jouw manier, dan gaat dat vooruit. Maar als iedereen, als ik een tip moet geven, geef ik alweer een advies, hè? Ja. En dat vind ik heel lastig. Maar ik vraag altijd mensen, wat zou jij willen van harte? Ga eens op de stoel zitten, ga eens bij jezelf nadenken. Als ik nou met niemand rekening moet houden, wat zou ik dan willen? En dat wil niet zeggen dat je dat dan moet doen, maar dat is wel belangrijk om te weten voor jezelf. En dat je af en toe... Want die reddingsboei die hangt er ook goed aan. Dat je af en toe die reddingsboei naar iemand mag gooien en zeggen, wacht, ga jij nou een keer. Want bij mij is het vol. Want dat is natuurlijk ook wel een moeilijkheid, hè? Die hulp vragen. Heel moeilijk. Ja. Kan je daar als omgeving in helpen Zeker. Om hulp te vragen? Om de ander hulp te Nou, je kan zeggen van, als je wil, ik ben er voor jou, wat kan ik voor jou doen? En dat kan ook soms een pan soep zijn, omdat het al zo druk is. Maar mensen die echt heel erg aan rechts en door moeten, dus echt een mantelzorger zijn, en maar rechtdoor moeten en ook nog zelf moeten koken en de tuin nog eens doen en nog zoveel dingen moeten doen, die vinden het ook fijn als het af en toe eens niet hoeft. Ja. Dus die pan soep of even een wandelingetje of ik zei ook, een kop koffie komen drinken. Mij krijgen ze altijd koffie of thee. En dan zeg ik, ik heb makkelijk werk. Want dat luisterend oor, even kunnen zeggen, het is vandaag gewoon een rotdag. Ja. Dat mag toch? En over die pan soep, wat ik daar vaak over terug hoor, is dat het dan fijner is, als je iemand redelijk goed kent, om het gewoon te doen. Want mensen zeggen vaak, als er wat is, mag je me altijd bellen. Oh ja. Maar dan moet diegene nog bellen en die heeft het al zo druk en die zit in zijn flow. Het is makkelijker als je het praktisch aanbiedt en zegt, ik ga van de week, krijg jij van mij een lekkere pan soep. Mensen die in zwaar weer zitten, gaan echt niet, je kunt me altijd bellen, moet je dan ook niet zeggen. Nee. Maar zeg ook niet, het is al zo lang geleden, of geef het maar een plekje of zo, want dat is er ook niet. Nee. Dat is er niet. Want daar kun je ook geen tijdsbestek aan verbinden, wil je eigenlijk Die boot die wiebelt altijd, bij mij ook.
En ik hoop altijd dat het een beetje minder stormt. Maar ja, soms is het wel. En als mensen dan vragen, hoe gaat het dan denk ik, ja, ligt er aan waar ik me op focus op dat moment. Dus het is wel, voor mensen die mantelzorgen, vraag ik wel altijd, wanneer staat jouw bootje even stil en wanneer mag je heel even tijd voor jezelf nemen. Want dan ben je heel even aan het linksaf draaien. En ja, dat is moeilijk voor sommige mensen om daar ook echt, om die tijd ervoor te pakken. En als er daar hulp bij is, dat iemand zegt van nou, ik fiets wel met je mee. Of ik ga wel met je mee. Of net wat iemand wil. Als iemand het niet wil, dan komt het weer. Dus echt vragen ook van ja, wat wil jij? Ja. Want even terug naar de lifeboat. Hè? Ik ben bijvoorbeeld 1 keer geweest. Blijft het bij die ene keer? Of is het een aantal herhalingen? Of is het aan de hand van wat ik aangeef naar jou? Dat is ook altijd de vraag na afloop van de eerste keer als met mensen bij mij komen. Vind je het fijn om nog een keer terug te komen? Want dat weet ik niet. Ik krijg van bedrijfsartsen wel eens de vraag van, nou, wat is de ziekte? Ja, niet. Rouw is geen ziekte, maar het is wel lastig om te gaan. En hoe lang gaat het duren? Wat is de prognose? Ja, en dan zeg ik, ja, geen idee, ik heb geen idee. Maar dan stuur ik altijd het verhaal van die boot mee. Dan zeg ik, nou, ik lees maar even. En als die persoon zelf mag varen en je gaat er niet aan lopen trekken, dan komt het eerste weer terug. Als je aandacht hebt en begrip hebt voor de situatie waar mensen in zitten. En het is een wisselwerking, wat ga je zelf vertellen en wat vraagt de ander? En heeft hij een luisterend oor? En die wisselwerking hoop ik dat in de hele maatschappij, maar volgens mij mogen we daar best wel meer hebben naar elkaar toe. Maar je doet dus ook bij professionals dit uitleggen en als het ware hun daarin begeleiden. Ja, nou, ik heb op woensdag en donderdag mijn tafeldagen, zo noem ik dat ook. Want ik heb geen cliënten, ik heb geen patiënten, ik heb mensen aan tafel zitten. En ik merk dan ook vaak als ik het uitleg aan mensen, zeggen, oh, als ik dit nou eerder had geweten, dan had ik het wel gesnapt of zo. En ik denk dan ook van, ja, ik wil niet nog meer mensen bij mij aan tafel hebben, ik wil dat meer mensen dit gewoon gaan doen. En nou, er is inderdaad een training voor, dat is ook de lifeboat training, dat mensen dit kunnen leren met alle materialen die erbij zitten. En dan gaat het ook de eerste dag over, wat heb jij zelf eigenlijk geleerd hiervan? En ja, je pakt eigenlijk je eigen koffers van het verleden uit en weer in. Want ja, hoe jij het hebt geleerd, zo geef je het ook aan de ander door. Nou, je krijgt natuurlijk nog steeds meer informatie erbij om de tweede dag ook te leren. Ook hoe ga je dan met de mensen om met wie jij aan tafel zit. Dat is 1. En begrijp het leven is een andere. Dat gaat vooral over psycho-educatie. Er staat ontzettend veel op het moment online. Omdat we ook echt willen, geen commerciële toestanden van. Maar ja, weet je, volgens mij is het gewoon heel normaal. Het is een levensbehoefte dat we naar elkaar luisteren en dat we daar horen. Alleen we hebben het allemaal druk. En ja, wie luistert er dan nog? Ja. Je brengt zo'n proces van verlies en overrouw, kan dat ook positieve dingen met zich meebrengen? Want het heeft vaak best wel een negatieve klank. We associëren verdriet met negativiteit. Zonde. Ja. Zonde. Nou ja, kinderen die zeggen wel eens tegen mij van ja, waarom mogen we eigenlijk geen tranen meer? Waarom mogen we niet meer verdrietig zijn? Dat is toch eigenlijk heel normaal. Alle mensen in de hele wereld die weten wat verdriet is, maar we mogen dan niet meer huilen. Dat moet dan heel snel weg. Dan denk ik, daar heb ik dan nog geen antwoord op, want dat klopt. Dat zeggen we ook, hè? Ja. Als tegen een kindje, als hij huilt. Niet huilen, niet huilen. Ja. Sterk zijn. Nou ja, zeg maar wat sterk is. Want wat we zeggen, als we zeggen sterk zijn, draaien we rechtsaf. Oh, geweldig, die gaat maar door. Nou ja, burn-out ligt ook daar rechtsaf. Ja. En waarom hebben wij dat in onze maatschappij zo? Dat heeft dus ook daarmee te maken. De maatschappij stuurt ons eigenlijk ook een klein beetje rechtsaf. En wat voor een positieve draai zouden mensen kunnen geven aan hun verdriet? Nou ja, ik denk als ik niks in mijn leven had meegemaakt, dan had ik hier ook niet gestaan. Ik zie heel veel kracht. Heel veel mensen hebben allemaal veerkracht. Allemaal, stuk voor stuk. Want als wij dit niet zouden overleven, dan waren wij er al lang niet meer geweest. Alleen ze weten af en toe niet hoe dan. En het gaat er weer niet om wat je meemaakt in je leven. Want soms denk ik echt, mijn god, dat nog erbij. Jezus, hoe krijg je het voor elkaar voor sommige mensen? Ja. Maar dan nog zie je die mensen ook weer. Ja, het is niet wat je meemaakt, wat traumatisch of heftig is, maar hoe iemand dan weer op kan pakken. En heeft ten eerste te maken met hoe je het zelf doet, hoe je zelf die peddels pakt, maar ook hoe de ander het doet. Of die golven meegaan, of dat ze juist heel erg tegendrukken.
Ja, want ik heb natuurlijk ook last van de bootjes van een ander. Ik Zeker. kan zelf wel lekker tussen rechts en links peddelen, maar Zeker. dan kan ook iemand zomaar... Ja, dat kan voorbij zomaar. schieten. Ja, die gooide ik net ook in die storm erbij zo. Oh, ja. En de mensen hebben daar... Ik denk En dat ook, mag ook dan, hè? Zeker, Dat is het leven, maar... Ik denk 9 van de 10 mensen bij mij aan tafel zeggen ook... Ik heb last van dat de omgeving mij niet begrijpt. En we hadden dus ook dat symposium en er waren ook mensen vanuit de politiek daar. Want wij denken ook dat dit gewoon een vak op school zou moeten zijn. En gewoon met kinderen moeten beginnen gewoon over verdrietige dingen. Je kunt al over hebben als er een dode mus op de stoep ligt, zeg maar. Wat je dan hoort van de mensen uit de politiek is dat ze dan zeggen... ja, maar we zitten nou eenmaal in dit systeem. En dan vlak ik mijn broek alweer af. En ik snap het ergens ook nog, want ze doen hun best wel. Maar ja, en datzelfde met zorg en dat er te weinig personeel is. En nou ja, als niemand iets doet, dan verdorren alle bloemetjes en dan krijg je niks moois. Maar ja, ik probeer nog altijd wel een beetje te zaaien, dat doe ik nou ook. Als er een beetje water op komt, dan komt er een mooi bloemetje uit. En als die dan weer mooi kunnen worden verspreid, dan heb ik een mooi bloemenveldje. En ja, ik hoop altijd dat de mensen daar meedoen, zeg maar. Ja. Nou heb je daar nog boeken liggen. Wil je daar nog iets mee doen? Want we zitten tegen de afsluiting. Nee, op zich niet. Ik denk, ik wil even één ding zeggen nog. Als mensen meer willen weten over het Begrijpend Leven project, waar we ingezet hebben op jongeren, maar eigenlijk voor iedereen is, op mijnmaskeraf.com. Daar staan allemaal filmpjes die gratis te krijgen zijn, gratis te bekijken zijn. Geef het ook door aan andere mensen die er baat bij zouden kunnen hebben. Volgens mij staat zelfs het filmpje van de boot er ook op. Maar die staat er ook op. Dat is eigenlijk een soort psycho-educatie inzicht voor iedereen. En nou ja, is iemand geïnteresseerd in de training daarover, dan moet je even kijken op mijn website. Dat is de Lifeboat methodiek. En daar die kun je gewoon leren, zodat je wat ik aan mijn tafel doe, ook doet. Dan heb ik het niet meer zo druk. Dat is je doel eigenlijk. Dat is om het zo doel. min mogelijk mensen aan tafel te hebben. Ja, ik hoop dat ik niet meer nodig ben. Eigenlijk hopen we dat zoveel mogelijk mensen een balans kunnen vinden tussen naar rechts peddelen en naar links peddelen. Dat is dan eigenlijk... Ja, en dan samen ook nog. Ja. Met elkaar. En vooral in gesprek blijven met elkaar. Zeker. En elkaar respecteren. Daar komt het in feite op neer, wat je zegt. Om op die manier gehoor te geven aan elkaar. Dat is het. Niet meer en niet minder. Nou. Volgens mij kan iedereen dat. Nou, hartstikke mooi. Dankjewel in ieder geval dat je hier voor ons gesproken hebt. Hè? Rouw en verlies in ons Alzheimer Café in Venray. Het is ook goed om in ieder geval te vermelden dat we in juli, 10 juli, dan hebben we wederom een themaavond. En dat gaat dan over, kun je dementie voorkomen? Vraagteken. En daar gaan we het dan over hebben. Dus dat is wederom een onderwerp van onderzoek en dergelijke. Dus we zijn heel benieuwd wat dat dan weer naar voren brengt. In ieder geval voor vanavond een heel hartelijk dank voor het kijken en tot de volgende keer. Tot ziens.